y no está live de Papiacu awe ta vivo de pre-eleição, a meta de pre-eleição na Partido Nacional de Pueblo, mas me esconde de Câmara de líder do Partido Nacional de Ruth Milder Harmony, de maneira sempre nos podcasts, com a Papiacu, junto com Jaap Jonkers, na land de CDA, nummer 27. Então, vandaag gaan we het hebben over het magistrale petitie dat we deze week hebben gelanceerd. Maar we gaan ook van alles en nog wat praten over hoe het gaat in Nederland na het kabinet, et cetera. Laten we gewoon een conversatie hebben. Mensen die vragen hebben, please, don't forget, also share. Dus share, comment. Dit is voor iedereen. En vandaag hebben we een open broadcast. Dus als mensen ook binnen met ons willen komen, laat maar komen en we gaan het doen. Ja, hoe gaat het? Bonsie man. Ja, hi, goeiedag Wendel. Ja, we hebben natuurlijk een fantastische week achter de rug. En bedankt allemaal voor jullie steun ook in de petitie die live is gegaan. Ik zal hem nog eens laten zien. Oh. En de link naar de petitie die staat ook nu in de comments. Dus jullie kunnen nu ook daar nog heen gaan. De link delen, misschien met vrienden, met buren, met familie. We denken dat het ongelooflijk belangrijk is dat heel veel mensen meedoen. Maar voordat we het uitgebreid over de petitie gaan hebben, Gwendel, ook even geïnteresseerd in hoe het bij jou gaat voor verkiezingen op Curaçao. Kun je kort wat uitleggen, hoe gaat het? En volgens mij, je praat heel veel, want je stem is een klein beetje weg, of niet? Ja, het is heel druk in die zin. Er gaat niet maar over praten, maar het is te veel, heel veel doen. Je moet heel veel mensen ook bijtrekken bij het proces. Want de voorverkiezing is ook gedeelte van onze democratie. Dus je hebt, het is belangrijk en vooral zeker als we praten over de Nationale Volkspartij, is een partij die I call it the center of political intelligence, die iedereen weer terug wilt op onze platform, op onze politieke arena. En het voelt heel anders, laten we zo zeggen. Want voor mij is dit mijn tweede voorverkiezing. Want ik had ook bij een andere partij een voorverkiezing meegemaakt in 2016. Maar dit gaat met een partij die 72 jaar in alle zin heel veel ervaring heeft, maar ook kennis. Maar niet alleen dat. De eerste keer dat ze naar de voorverkiezingen gaan, omdat zij geen zetel hadden in het parlement. Dus het is heel bijzonder. Maar je voelt wel dat er een hele mooie sfeer komt van het groene energie. Het groene energie die ook CDA heeft. De groene energie van broederschap die we hebben met elkaar. De groene energie die we nodig hebben om door te gaan. Want jullie hebben 17 maart de Tweede Kamerverkiezingen en wij hebben 19 maart de Statenverkiezingen. Dus ik hoop, want vanavond zullen we de resultaten zien. En ik denk dat iedereen ook die aan het kijken is op onze podcast, die willen misschien ook hebben ook misschien vragen en willen meer dingen weten. Maar in die zin, alle vragen is welkom, maar mensen moeten niet vergeten, tot en met 8 uur vanavond hebben ze de kans om hun stem op lijst nummer 12, de Partido Nacional de Pueblo, Ruth Milder Harmony Cecilia als leider, kunnen ze op hun stemmen, want die stem hebben we nodig om naar de verkiezingen te gaan. Allemaal doen, zeker. Zeker. Nou, ik vind het heel mooi, Wendel. En ik hoop van harte dat jullie vanavond een heel mooi resultaat hebben. Hoe laat komt het ongeveer? Welk tijdstip verwacht je? De resultaten? Ja. De resultaten komen in rond, laten we zeggen, zodra de stembureaus sluiten om 8 uur, laten we zo zeggen. Want er kunnen ook mensen in de rij staan tot 8 uur. Totdat de laatste persoon stemt, laten we zo zeggen. Totdat de laatste persoon stemt, dan komen de stembureaus stemmen binnen. En dan ze proberen, dus de electorale raad probeert om 10 uur
alles binnen te hebben voor de avondklok. Voor de avondklok. Dus laten we hopen dat het lukt. Want wij zullen hier zitten. Ja, ik zat hier vanaf 6 uur 's morgens gisteren, 6 uur 's ochtends, tot en met 10:30 bij Casa de Pueblo. Casa de Pueblo is laten we zeggen, de partijhuis. Net zoals bij jullie de landelijk bureau, bij ons het partijhuis. Dus we gingen naar alle stembureaus. 11 stembureaus hebben we. Maar ongeveer 14 stemlokalen. Eén is bij de Centro de Detención y Corrección Curaçao. Dat is de lokale gevangenis. En dus we zijn vanaf Pandabao tot Bandariba bij alle stembureaus gegaan. En zometeen, na onze podcast, ga ik vanaf 3 uur naar alle stembureaus alweer. Want vanochtend had ik ook mijn persoonlijke fundraising. Dus het zijn drukke dagen. En vanaf morgen, als God ons zegent, hebben we een hele mooie start op weg naar de verkiezingen van 19 maart. Wauw, fantastisch. Fantastisch. En je zou bijna zeggen, hoe komt het nog dat je tijd hebt voor het doen van een petitie? En voor standbeelden van Maria Liberia en van Juancho. En ik ben heel benieuwd, hoe is dat daar ontvangen in het Caribisch gebied? Kan je daar wat over zeggen? Wel, in het Caribisch gebied, ik denk dat we hadden wel een beetje technisch probleem toen wij onze lancering hadden, dus je kon ons niet horen. Maar ik was wel heel emotioneel. In die zin, het was heftig voor mij om te zien dat wij mensen kunnen honoren. Dus dat wij hun erkenning geven, levend. En Maria Liberia Peters als de langstzittende vrouwelijke premier binnen het Koninkrijk. Maar niet alleen dat. De laatste premier van de Antillen van 6. En ook dus de partijleider die de meest succes heeft geboekt voor de Nationale Volkspartij. En haar naast mij te hebben voor deze petitie en voor ons die de brug aan het bouwen zijn, heeft ze mooie herinneringen gekregen van waarom zij dit doet. Because politics is a very noble job. En voor meneer Dennis Evers, die zijn familie, dus de zoon van Juancho Evers, even tegenwoordig. En we moeten ook de groeten sturen aan Kenneth Everts en Charlene Everts. Ze zijn helemaal in awe. Ze vinden het prachtig dat we een initiatief samen hebben opgebracht. En again, het is dankzij Team Koninkrijk. Want zonder Team Koninkrijk van CDA en PNP konden we dit niet doen. En we moeten echt heel dankbaar zijn dat tante Tania Ataula Enriquez, die idee heeft bedacht. En wij hebben het helemaal met de brug opgezet, ja. En dankzij ook de goede werk die je hebt gedaan met de goedezaak.org, die het helemaal heeft opgepakt. En nu zitten we zitten boven de... We zitten nu bijna om de 200 stemmen. Dus bijna 200 stemmen. Precies. Handtekeningen. En we willen duizenden stemmen meer. En we willen meer van mensen horen. Dus iedereen, ga op die link. Por favor, compartir el link aquí con tu gente. O Santa Bay, riba de goedezaak.org. Vota y firma een petition van Maria Liberia Peters en Juancho Everts. Ja, heel goed, heel goed. En de link staat natuurlijk ook in de comments. Dus jullie kunnen de link zo vinden, je kunt de link zo delen. En ik hoop natuurlijk, en Gwendal ook, dat we dat massaal gaan doen. Ik denk dat het heel goed is dat we dit doen. We zijn ongelooflijk blij dat er al bijna 200 mensen een handtekening hebben gezet. En dat van die 200 mensen, dat er ook heel veel enthousiaste reacties uitkwamen. Ook hier in Nederland hebben wij heel veel reacties gehad.
We hebben ongeveer 11 kranten gehad die verslag hebben gedaan van deze petitie. 11 kranten, dat is echt heel veel. Dus een aantal keer op de radio geweest. Dus Gwendal, ik denk dat we daar heel erg tevreden mee mogen zijn. En ik zie dat Gwendal momenteel eventjes wat moeite heeft met de internetverbinding. Dat gebeurt wel eens. Maar laat ik jullie vooral even meenemen in de gedachten die we hadden achter deze petitie. En ook dus de gedachten die we hebben voor de komende maand. Want we gaan op 4 maart, dus over een maand en een paar dagen, dan gaan we die petitie aanbieden. En we hopen natuurlijk heel erg, wat Gwendal ook zei, dat er nog ongelooflijk veel mensen het fijn vinden dat er in Nederland standbeelden komen van Maria Liberia en van Juancho. Want wat we eigenlijk gaan doen met z'n allen is, we gaan natuurlijk ervoor zorgen dat we die standbeelden ook gaan realiseren. Dus die moeten er komen. En die moeten er komen in samenspraak natuurlijk met de Antilliaans-Nederlandse gemeenschap. Maar Gwendal, ik zie dat je er weer bent. Ja, toch even... we zitten... ik weet niet of je alles wilt zien, maar ik kan je wel een rondleiding geven. Dit is Kimmy. Hoi! Hallo! Kimmy is de media en pers voorlichter van de jeugdraad van Nationaal. En hoe bent u Nationaal? Dus je ziet haar zo mooi. Ze zit naast mij. Terwijl we gaan een rondje doen. Laten we zo doen. Als je ziet. We zitten in verschillende kamers. Dit is de achterkamer. De Center of Intelligence voor de voorverkiezing. Zoals je ziet. Dus, en daarachter zit ook meneer Dennis Evert. De zoon van Juancho. Dus iedereen kijkt. Ja. Meneer Cholby Bloem, meneer Amal Hernandez, mevrouw Emily Kanister. En dus zo komen veel mensen naar ons toe gedurende de dag. Hierachter zitten ook de andere Center of Intelligence. Ja, gezellig hè? Ja. Dus je krijgt de groeten ook van meneer Strit Koekit. Nummer 2 van de partij, mevrouw Charlene Evers. Charlene Schmid, nummer 19. En Salvatore Camadona, die is nummer 15. Die zit ook in de jongerenraad. En hier buiten, laten we zo een rondje doen. Kijk, Medushi die zit ook hier. Mevrouw Aishel. Kijk, hier. Ik krijg vandaag een hele rondleiding van alles. Kijk. Hey, wat leuk, wat superleuk. Dus nu ga ik terug in de kamer. Dan als je ziet, dit is de nationale folklore van Partido Nacional. De Nationale Volkspartij. We zitten helemaal in een groove. Ja, oh, wat goed. En Gwendal, er is ook een vraag voor je binnengekomen. Laat maar gaan. Ja, de vraag is van Harry. Goedenavond politiek, vraag aan Gwendal. Er is discussie ontstaan over politici dat cadeautjes uitdelen in de wijk in ruil voor stemmen. Weet u, mijn mening is als de mens te alle tijden centraal stond en dat de regeringen van de laatste 10 jaar heeft gezorgd om het kwaliteit van leven te verbeteren en verhogen in de wijken. Dan zou vandaag niemand in een situatie terecht zijn om van politici of iemand anders iets te hoeven aannemen. Ja, wat vind je hiervan, dat dit hier zo staat? Ja, wat meneer Henry zegt is, het is een situatie dat ik persoonlijk ook heel veel word aangetast. Want mensen, we moeten begrijpen dat onze stem het meest belangrijkste herment, het meest belangrijkste tool, het meest belangrijkste wat we hebben in ons leven, wat is onze stem? Dat is onze stem. Met die stem kunnen we onze natie blijven bevorderen. En wat er aan het gebeuren is binnen een wereld wat de materiële wereld belangrijker wordt, denkt men dat alles ook makkelijker kan zijn. Maar uiteindelijk, het bewustwording
het vormen van een natie gaat door educatie. En in die zin doen wij ons best, want wat dokter heeft gezegd, dat doen wij. In de zin van orde, decentie en discipline. Dus het gaat over orde, discipline en decency. Dus de beschaafdheid. En dat moeten we blijven koesteren binnen onze mensen. Maar het gaat wel overal. We praten niet alleen maar over Curaçao. Als je kijkt bijvoorbeeld bij de Verenigde Staten, is het ook gebeurd. Dus het is overal ook in die zin dat het stemmen van mensen nowadays, dus tegenwoordig, moeilijker aan het worden is. Maar men moet wel begrijpen dat het gaat niet om geld. Het gaat om het recht om je natie te blijven ontplooien, maar niet alleen maar voor jou, maar ook voor je future, voor je toekomst. En dat gaat over je kinderen. Dus het meest belangrijkste ding dat je moet doen, ik heb een hele grote visite hier, dat is de leider van onze partij. Ze komt zo binnen. Maar ik zit in haar kantoor en ze zit bezig met t-shirts en alles. Maar zoals je ziet, mensen moeten het connectie vinden om te begrijpen dat je stem een recht is dat je niet kan verkopen. En dat gebeurt niet alleen maar door de politici, maar dat gebeurt ook door de gemeenschap zelf. Dus dat is de consciousness dat we moeten begrijpen. Ja, precies. Dus... Ja, ik denk dat het ook gebeurt in Nederland, dat mensen voor een stem dingen vragen. Nou ja, ik denk dat dat iets heel terechts is. We hebben te maken met populisme, met goedkoop met meningen strooien. We hebben te maken met mensen die ook de menigte ophitsen. Ja, je krijgt in ieder geval de complimenten, zie ik net, Gwendal, over je verhaal. Henry zegt, Gwendal, mooi verhaal. Dus je uitleg was goed. Lees het toch nog eventjes voor, maar als je de mensen niet helpt met hun levensstandaard te verbeteren, blijft dit gebeuren. Waarom gebeurt het niet in mijn wijk? Weet je waarom? Omdat in mijn wijk iedereen werkt en zorgt voor zichzelf. En is niet verkoopbaar. Ja, ik denk toch wel dat Harry hier ook wel een punt heeft. Hè? Het gaat beide kanten op. Je kan als politicus kun je natuurlijk een cadeautje aanbieden. Dat is absoluut afkeurenswaardig en object. Maar je kan natuurlijk ook aan de andere kant het cadeautje niet aannemen. Hè? Dus dat je zegt van ik hoef jouw cadeautje niet. Heel goed dat die uitleg er net ook even bij kwam. Heel goed. Zeker, maar Gwendal, laten we het vandaag ook hebben over de petitie. En ook aan iedereen nog een keer. We hebben dus de petitielink in de comments gedeeld. Want wij willen heel erg graag dat we die petitie, dat we daar werk van gaan maken. In de komende weken. 4 maart gaan we hem aanbieden. Maar dus voor 4 maart hopen we dat heel veel mensen, ook julliegenen die nu luisteren, dat we die petitie gaan ondertekenen in Nederland, maar juist ook in het Caribisch gebied, zodat we samen een lijst van handtekeningen hebben van beide zijden van de oceaan. Dus ook een vraag dus aan alle luisteraars, iedereen die nu meedoet. Hebben jullie ideeën over hoe je de boodschap kan verspreiden? Dus hoe wij daarvoor kunnen zorgen dat meer mensen de boodschap kunnen zien, meer mensen de link van de petitie weten te vinden? Laat het ons weten, laat een comment achter via Facebook of anders via onze e-mail. Want daar zijn we heel erg nieuwsgierig naar. Maar Gwendal, zou je nog kort voor degenen die luisteren nu kunnen uitleggen waarom zijn we deze petitie begonnen? Wat is de gedachte erachter? Precies. Het lijkt erop alsof Gwendal even weer een internetprobleem heeft. Maar ik zal het voor Gwendal uitleggen. En dat is eigenlijk... je bent er weer, Gwendal? Nee, Gwendal is nog even afwezig. Nou, ik ga het voor Gwendal proberen uit te leggen. En zo zit ik er zelf ook in. Wij vinden dat
op het moment dat je kijkt naar de samenleving, dan zien we een samenleving die heel erg divers is. Heel veelzijdig. Hè? Ik zelf kom uit Bolivia, ik ben uit Curaçao. En er zijn natuurlijk hier in Nederland ook genoeg andere nationaliteiten te vinden. Ik denk dat we echt een land zijn waar minderheden altijd heel erg welkom zijn geweest, al door de eeuwen heen. Ik zou met name willen zeggen dat wat we hebben willen bereiken met deze link is dat we willen de veelzijdigheid ook van de Nederlandse samenleving willen we heel graag tonen. Dat wil zeggen de samenleving die ook is opgebouwd door de mensen juist in het hele Koninkrijk. Dus ook de eilanden die daar nu nog bij horen. En we vinden het daarom ook fijn dat we dit nog kunnen doen in het leven van Maria Liberia, die zo'n ongelooflijk grote bijdrage heeft geleverd aan het Koninkrijk, aan de Nederlandse samenleving, die ook in Nederland heeft gewoond natuurlijk en heeft gestudeerd. En niet voor niets groot officier is in de orde van Oranje Nassau. Dat kreeg je niet voor niks. En ik zie dat Gwendal weer terugkomt, maar Gwendal, ik maak het verhaal toch nog heel eventjes af. Feitelijk is het zo dat niet je kleur doet ertoe, maar de dingen die je bijdraagt. En als jouw bijdrage aan die samenleving positief is, als die bijdrage exceptioneel is, dan vinden wij ook, Gwendal en ik, dat die bijdrage beloond mag worden met erkenning. Erkenning en waardering en respect. In dit geval voor Maria Liberia Peters en voor Juancho Everts. Maar het gaat zoveel verder. Want er zijn nog zoveel andere mensen buiten deze twee die een heel bijzondere bijdrage hebben geleverd aan het Nederlandse Koninkrijk, aan het Koninkrijk in het algemeen. Hier in Nederland, in het Caribisch gebied, in Suriname, Indonesië, om maar een paar landen te noemen. Waar mensen vandaan komen die een ongelooflijk belangrijke bijdrage hebben geleverd. En, ik ben terug. Ja, je begrijpt, heel veel mensen zitten op het internet. En hier op het eiland is het wel een beetje moeilijk in die zin. Maar ik heb ook hulp gekregen van onze Chani, de Savior. En ze gaf me haar hotspot. Dus we gaan het nu voor onze laatste paar minuutjes ook volhouden in die zin. Maar super. Mensen hebben mij hier gevraagd. Van waar komt Jaap ook met de naam van Maria Liberia Peters en Juancho Everts? Ja, dat is een goede vraag. Nee, ik vind het. Ik had net uitgelegd trouwens, Gwendal, toen je even offline was, aan de mensen van waarom doen we dit nou? En waarom vinden we het belangrijk om die veelzijdigheid van de Nederlandse samenleving, om die te prijzen en om daar aandacht voor te hebben. En mensen die een buitengewone bijdrage hebben geleverd, om die te eren. Maar ja, wat heb ik ermee? Hè? En dat is een goede vraag. Nou, zelf ben ik geboren in Zuid-Amerika. Ik ben geboren in Bolivia. En ik ben daar ooit te vondeling gelegd en via een weeshuis aan adoptie in Nederland terechtgekomen. Maar ik voel me nog steeds heel erg verbonden met Zuid-Amerika. En ik heb ook familie in Zuid-Amerika. Ik heb vrienden in Zuid-Amerika. Ook in het Caribisch gebied. En Gwendal, ik reken jou inmiddels ook als een van de vrienden daar. Dus wat heb ik met het Caribisch gebied, met de Antillen, met Curaçao, met Aruba, Bonaire, Eustatius, Saba. Het is niet alleen de familie die er woont. En Sint Maarten, maar het zijn juist ook, zit daar een grotere gedachte achter. En dat is de gedachte dat die diversiteit die we met z'n allen tonen, ik als Boliviaanse Nederlander, jij als Koningsrijkskind, die diversiteit, die veelzijdigheid, die moeten we meer onder het voetlicht brengen, omdat de samenleving nou eenmaal divers is geworden in de afgelopen decennia. Of diverser. En ik vind het heel erg belangrijk dat we dus die petitie, en ik zie net dat de link weer is gepost door Antovies Dakou, bedankt, dat we daar werk van gaan maken. En wat ik ook al tegen de luisteraars net zei, dit is een petitie voor 2 mensen. Maar het is slechts een begin. Want er zijn nog zoveel meer mensen die ook erkenning verdienen voor hun bijdrage aan de Nederlandse samenleving en aan het Koninkrijk. En natuurlijk vind ik het fantastisch dat dit ook nog eens 2 mensen zijn met een kleur. Want die samenleving is ook zo kleurrijk. Hè? En zeker als we kijken naar de grote steden, dan zien we daar een enorm kleurrijk stadsbeeld. En wat zou het nou fijn zijn als dat straatbeeld ook diezelfde veelzijdigheid uitstraalt. Zodat mensen zich herkennen. Dat mensen daarover gaan praten. En dat je bij een standbeeld kan stilstaan. En dat je dan denkt, hé,
laat ik eens een verhaal gaan houden van waarom staat dat hier? Wat heeft ze gedaan? Of wat heeft hij gedaan? En ja, ik vind dat heel belangrijk. Dus ik hoop dat dit je collega's daar op het partijbureau een beetje heeft uitgelegd waarom ik het belangrijk vind. Jazeker, maar ook niet alleen dat. We zitten allemaal op deze wereld en we willen kansen aan iedereen geven, maar ook die participatie die moet komen door middel van het manier waarop wij ook onderwijs willen geven. Want dat is belangrijk. Wat je allemaal aan het zeggen bent, ja, is dat men moet begrijpen dat we een vorming van niet alleen maar de erkenning, maar ook aan onderwijs zijn aan het bouwen. Want we praten nu over een brug. Het is een luchtbrug, maar die luchtbrug houdt in participatie, die houdt in erkenning, die houdt in ook niet alleen maar het verleden zien, maar hoe wij binnen de toekomst kunnen gaan met alles wat er aan het doen is. En daarom is deze actie, deze petitie, een van de mooiste dingen dat eruit kunnen komen. Dat als mensen gewoon alles, ze kunnen het delen, verdelen via mail, overal. Want wat er ook met de Joe Biden en Kamala Harris inauguration ook bij ons heeft gedaan. Maar we zijn ook na een jaar waar we de Black Lives Matter hebben gezien. Standbeelden waren heel drastisch en helemaal door de situatie begon men ook kritischer te zijn over wat er in onze samenleving speelt. Ja. En dat heeft COVID erbij geholpen. En als we zien dat we de kans kunnen begrijpen om een verschil erin te brengen, dat is deze petitie. Ja, nee, eens. Het is een heel beladen discussie natuurlijk. En standbeelden zijn niet zomaar een hoopje brons in de wijk. Maar het zegt natuurlijk wat over waar je voor staat als samenleving, als straat, als gemeenschap die woont in die wijk. En we kregen net trouwens een goed idee binnen van Margaret Marshall. Die zegt, Wendel, dat oudere mensen willen misschien ook wel bellen. Hè? Dus die zijn niet misschien op internet per se, maar die zouden willen bellen. Dus dat moeten we ook nog maar eens zien te regelen de komende maand. Dat mensen kunnen bellen en zo op die manier hun handtekening kunnen zetten. Precies, want misschien kunnen we het ook regelen dat er een paar mensen zelf, omdat ze misschien ouder zijn en geen e-mail hebben, of dat ze een e-mail hebben, maar ze weten niet hoe ze de petitie kunnen regelen, moeten we doen dat we mensen hebben die het voor hun kunnen regelen. Dus met hun postcode en hun naam en hun e-mail. Dus ik denk dat het wel zeker mogelijk zal zijn dat we dat moeten doen. En deze dagen, want 4 maart willen we deze petitie, dankzij jou in de Tweede Kamer inleveren, maar ook bij de minister van Binnenlandse Zaken. Ja. Voor de luisteraars nogmaals, we willen er echt werk van maken. En dit is niet zomaar een petitie waarvan we hopen van, we zien wel wat het wordt. Maar juist ook dat we uiteindelijk iets kunnen veranderen. En ik zie trouwens net dat we weer een comment binnenkrijgen. Juancho en Maria Liberia waren politici die veel herkenning en respect hebben gehad voor hun werk. En allerlei politici van Curaçao in Nederland. Nou, ik denk dat dat al wel aangeeft dat het gaat boven de partijen. Dit gaat niet over partijpolitiek. Dit gaat niet over kleur. Het gaat simpelweg over erkenning geven aan mensen die erkenning verdienen. Zeker weten. Zoals je het ook hebt gezegd, het is erkenning geven aan mensen die erkenning heel hard voor hebben gewerkt in een wereld die heel anders eruit zag toen. En nu zien we dat we ook, zoals je ziet op interviews, goed, die geeft ook aan welke de link is. Maar we moeten dit doen, want het geeft een andere toon binnen het Koninkrijk hoe we verder moeten gaan. Ja, hoe we verder moeten gaan.
samen inderdaad, met een brug en met wederzijds respect voor elkaar. En als twee standbeelden daar wat in kunnen betekenen, dat we laten zien dat we elkaars helden over en weer, dat we die eren, dan zijn we alweer een stukje in de goede richting. En hoe is het bevallen bij jou in jouw netwerk? Ja. Ja, het is goed gevallen. We hebben heel veel aandacht gehad hier. We hebben heel veel mensen van het CDA die ook getekend hebben. Dus daar ben ik ongelooflijk blij om. We hebben ook heel veel CDA'ers gezegd dat ze, ondanks dat ze helemaal geen band hebben met het Caribisch gebied, of dat ze daar nog nooit zijn geweest, of geen mensen kennen, dat ze het wel willen gaan delen, dat ze het wel ondertekenen en dat ze het ook zullen verspreiden bij hun buren, vrienden en familie. Dus dat is heel erg fijn. En we hebben ook heel veel media-aandacht gehad hier voor de petitie. Maar er komt nog meer. We gaan een column schrijven voor in de nationale kranten. Dus ook de komende maand zullen we hier in Nederland ongelooflijk veel moeite doen om ervoor te zorgen dat die petitie onder de aandacht blijft. En dat we dus zoveel mogelijk handtekeningen verzamelen voor 4 maart. Zeker, zeker. Ja. Ik weet niet of we nog meer comments hebben of mensen die dingen willen vragen. Maar hoe zie je bijvoorbeeld deze last laps? Want deze week wordt ook heel erg belangrijk voor jou. 3 februari is de laatste dag wanneer mensen vanuit het Caribisch gebied of buiten Nederland kunnen registreren om te stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen. Maar er zijn nog veel dingen om aan weg te gaan. Je bent ook veel aan het werk binnen je campagne voor andere projecten en dingen. Dus hoe zie je deze komende maand binnen de campagne van Jaap Jonkers? Ja, nou, dat is een goede vraag. En die vraag ga ik zo meteen ook terugstellen. Dus bereid je alvast voor. Maar nee, we gaan met de campagne hier in Nederland gaan we ongelooflijk veel nadruk leggen op ervoor zorgen dat we een samenleving krijgen die inclusief is. Die rijk is aan diversiteit, maar dat niet ziet als een bedreiging, maar juist als een kracht. En daar hebben we iedereen voor nodig. De Antilliaanse Nederlanders, Surinaamse Nederlanders, Indonesische Nederlanders, Nederlanders, iedereen. En de boodschap die we daarbij hebben is dat wat we doen met die standbeelden is hetzelfde wat we doen ook in andere campagne, evenementen, activiteiten. Is dat we proberen tijdens de campagne met alles wat we doen een blijvende bijdrage te leveren. En niet simpelweg iemand een flyertje te geven en zeggen succes ermee, ik hoop dat je op me stemt. Nee, we gaan met alle activiteiten die we doen, gaan we ervoor zorgen dat we een blijvende bijdrage leveren. En ik kan alvast 1 geheimtje verklappen, er komen 2 boeken uit tijdens de campagne nog. En eentje die zal ook heel erg gaan over hoe kunnen we met z'n allen nou rondom het thema eten ons meer verenigen. Er komt ook een recept in uit de Antilliaanse Nederlandse keuken. Dus dat wordt heel erg lekker. Maar die campagne die gaat goed. En nogmaals, ik heb er heel veel vertrouwen en ik ben ongelooflijk blij dat wij ook samenwerken om de brug te bouwen, ook voor na de campagne. Dat is belangrijk natuurlijk, na de campagne. Dat we dan hopelijk in de Tweede Kamer en in de Staten mensen hebben die elkaar kennen, die op elkaar ingespeeld zijn, die weten wie je moet bellen op het moment dat er iets is. Dus daar gaan we voor. En Gwendol, die vraagt terug, hoe gaat het bij jou vanavond? Spannende avond natuurlijk. 10 uur de uitslag. Nou, dan is het hier 's nachts, dus ik ga 3 uur, dus waarschijnlijk slaap ik dan. Maar, ja, maar wat ga jij doen de komende maand? We zijn per 9000 meter van elkaar, kilometer van elkaar. Maar we hebben wel nauwe banden en nauwe contacten. We praten bijna elke dag. Dus ik krijg alle informaties binnen. En zoals je ziet, het wordt. Ik heb een heel humble campaign genomen. Want in deze tijd, een tijd van crisis, en waarmee we van alles en nog wat hebben meegemaakt, ben ik ook heel humble in that sense. Ik heb ook mijn projecten nu opgeofferd voor de campagneperiode. Dus ik heb ook heel underground movement gedaan. Want voor mij, ik wil een heel humaan campagne voeren. Ik moet meer in contact met mensen gaan. Het gaat niet alleen maar over social media. Het gaat meer om de contact, om de mensen, je idealen te overtuigen over hoe wij een betere natie kunnen vormen.
En dat doe ik. En dat doen we en dat wil ik doen. De brug bouwen binnen het Koninkrijk. Niet alleen maar Curaçao, Nederland, maar ook Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia. Die zijn allemaal belangrijk voor ons. Die moeten ook een rol blijven spelen. Hoewel wij niet meer de Nederlandse Antillen als land zijn, moeten we alles blijven doen samen om uit alle crisis te komen. Dus zo zie ik het. Dus mijn campagne die gaat ook samen. Dus Juventud Nacional is een gedeelte van mijn campagne. Ik ga alles doen samen met de jongere vereniging van Partido Nacional, dus de NPP. En zo proberen we 19 maart voorkeurstemmen te krijgen. Ik ben blij dat Nationaal. Zie. Heel goed, dankjewel Harry. Die ze niet kunnen nakomen. Dit is het allertrieste dat er bestaat. Mensen in armoede hoop geven met valse beloften. Precies. En zo als je al zegt, komt goed. PNP gaat meer. Shirley, we doen ons best. Ja, we doen ons best. En dankjewel om te kijken. Echt, ja. Ik doe het beste wat ik kan doen. Voor mij is 2021 de crossroad. En zoals je ziet, teken de petitie. En de Juventud Nacional is ook aan het kijken. Dus we doen ons best, ja. We doen echt ons best. En dat is de beste wat we kunnen doen om door te gaan. En volgende week zijn we er weer. En dan praten we volgende week weer over een heel boeiend ander thema. Zeker. En zometeen moeten we ook praten over gezondheid, justitie, defensie. Dus mensen, geef je naam op. Schrijf binnen op de comments als je wilt gaan praten over specifieke thema's. We gaan het weer hebben, misschien over wonen en integratie. Dus het wordt spannende weken, maar het zijn belangrijke weken om meer te bereiken voor onze mensen. Want wij zijn allemaal samen één koninkrijk. Dus zo gaan we door. En ja, ik kan je niet meer bedanken. Dus je laatste woorden alsjeblieft. Ja, hele fijne avond. Heel veel succes. En stuur mij gerust om 3 uur vannacht een appje. Hè? Zeker. Umbiamas turende, nos pidi turende, bij vota. Dus si você vota, vota lista 2, Partido Nacional de Pueblo, com líder Ruth de la Harmonie Cecilia. De última hora na sobra, por favor, corre, vai com a família, vai com o turende. Kutina cédula, rijbewijs of paspoort, die party, alamos bisa kutina nacionalidade holandês, soro, op bijna urna na lima cerca, tem 10 urna, die voor die Barber, Terra Cora, Santa Maria, Outro Banda, Coralsberg, Montanha, Bonam, Brivagat, soro, op bij, e por sostener Partido Nacional de Pueblo, lista número 2. Ik heb het in het papiament gedaan, ja, zodat iedereen, ook in familie, zelf in Nederland kunnen bellen. Niet vergeten, ga stemmen. Stem op Partido Nacional de Pueblo. Ja, super. We zien elkaar. Tot straks. En we blijven in contact. Niet vergeten, de petitie ook. Sharen, delen, iedereen. Je moet op de petitie. Teken de petitie. Firma nos petition. Bye bye.